situaties en niet alledaagse beelden. U ziet het in Niveau TV Magazine. Waar je op uitkijkt is het Aglasoengebergte. Dat Aglasoengebergte dat ligt zo'n 110 kilometer van Antalya in Turkije. Dat is waar ik hier sta. En je zou het niet zo zeggen, maar er zijn hier in het jaar 333 voor Christus 500 doden gevallen op die twee bergjes die je hierachter ziet. En dat was in de strijd tussen Alexander de Grote en de lokale bevolking van hier, de Periciden. Die Periciden die woonden hier in deze stad en die stad die heet Sagalassos. En die stad die wilde Alexander de Grote veroveren, dat is dus gelukt, maar die is later verwoest. Het hoe en waarom, dat gaat u zien in deze uitzending van Niveau TV Magazine, want er komt straks een tentoonstelling in het Gallo-Romeins Museum in Tongeren, waar dit allemaal nog een keer heel goed uit de doeken wordt gedaan. Welkom in deze uitzending van Niveau TV Magazine. De tentoonstelling in het Gallo-Romeins Museum, dat is natuurlijk niet zo logisch voor een Turkse opgraving. Toch is dat logisch, want die site hier die wordt opgegraven door Belgen. Met name door Belgen, door professor Mark Welkens. Die is hier al 20 jaar deze stad aan het restaureren. Ik ben hier terechtgekomen als lid van een Britse ploeg die in 1982 werd opgericht met de bedoeling de streek die dan werd opengesteld voor het toerisme en ook een goede wegeninfrastructuur kreeg, wat altijd het gevaar inhoudt op sluikopgravingen, omdat dan toeristen komen die zaken willen kopen, om alles te registreren wat er nog zichtbaar was in de antieke steden hier aan de oppervlakte, want dat was sinds 1886 niet meer gebeurd. Wat is er zo bijzonder aan deze opgraving? Wel, ik denk twee zaken. Eerst en vooral het interdisciplinair karakter. Ik mag zonder te liegen zeggen dat dit de meest interdisciplinaire klassieke archeologische opgraving is, maar ook voor het ogenblik ter wereld. Met klassieke archeologie bedoel ik dus het mediterrane gebied uit de Grieks-Romeinse periode. En het tweede wat uitzonderlijk is de bewaringstoestand van de stad. De stad is dus helemaal verwoest in 620 door een heel zware aardschok, maar is nadien nooit meer echt heropgebouwd. En rond 650 heeft men ook de landbouw stopgezet en is men overgeschakeld op veeteelt, geitenteelt. En die hebben dus de gellingen hier die vol stonden met ceders en met andere bos, met eiken, die hebben alles kaal gegeten. En er is een enorme erosie ontstaan. En er is een niveauverschil van 500 meter met de vallei beneden op een heel korte afstand. Deze stad is nooit geplunderd als een steengroeve voor latere steden, dus alles zit er nog. Maar hij was dus door die aanweging, neem ik aan, ook aardig onderbedolven. Ja. Dus u heeft hem echt moeten opgraven. We hebben alles opgegraven. We zijn 26 jaar aan het graven, ja. Sagalassos heeft uiteraard ook een heel belangrijk Romeins verleden. Deze als Romeinse stad heel veel parallellen met de stad Tongeren. Je hebt eerst als belangrijke figuur Alexander de Grote. Ja. En dan krijg je het Romeinse keizerrijk wat hier echt wordt ingevoerd. En dan krijg je eigenlijk een vermenging van die Griekse en die Romeinse cultuur. Tongeren maakt eigenlijk parallel eenzelfde beweging door in de Romeinse periode. Uiteraard geen Griekse invloeden gehad, maar wel in de Romeinse periode de romanisering. Onder hetzelfde heerschappij. Ja, absoluut, absoluut. En Tongeren bereikt haar hoogtepunt exact op hetzelfde moment als Sagalassos zijn hoogtepunt bereikt. En Tongeren geraakt ook in verval in de 4e, 5e eeuw, op het moment dat ook hier de stad Sagalassos in verval geraakt.
omvang van de twee steden in de Romeinse periode was ongeveer dezelfde. Met dit verschil dat deze stad veel rijker versierd was, belangrijkere architecturale monumenten had, veel monumentaler was eigenlijk dan Tongeren zelf. Opgestapeld ligt het hier, meters hoog. Een soort theefaf, maar dan echt. Maar je ziet wel hoe gaaf dat het nog is. Ze hebben dit uitgegraven. Maar ze kunnen het natuurlijk pas reconstrueren als je het compleet hebt. Saragossa was een keizerstad. Dat wil zeggen dat die veel dingen georganiseerd werd ter ere van de keizer. Het was een hele belangrijke stad. Zo waren dus hier de termen en in die termen stonden grote borstbeelden, 5 meter hoog. En daar komen er 2 van naar de tentoonstelling. Dat is het beeld van Marcus Aurelius en van Adrianus. 5 meter hoge beelden waren dat, niet helemaal van marmer, alleen de kop. De constructie erom die was van hout, maar die was bekleed met goud, dus de kleding zeg maar, waardoor het toch redelijk makkelijk verplaatsbaar was. En stonden dan langs het water in de termen, hier binnen. Vandaag is in feite de eerste dag dat we heel veel leuke dingen aan het vinden zijn. De weken hiervoor waren voorbereiding. Noem eens wat? Vandaag zijn het kleine gebruiksvoorwerpen zoals het slot van een deur, de kleine sleutel die erbij hoort, een heel klein flesje in glas waar parfum in gezeten heeft, dergelijke dingen. Lijkt wel boterhammen. Ja. Sinds dit jaar gebruiken we boterhamdozen. Dit is om de fragiele vondsten veilig te bewaren. Dus dit is bijvoorbeeld ons klein parfumflesje in glas dat we gevonden hebben. Het zit heel erg ingepakt omdat het uiteraard heel fragiel is. Dus dat ziet eigenlijk vandaag pas het daglicht weer? Ja. God, geweldig. Hè? Na een 1400 jaar. 1400 jaar. Dit is deel van het slot. En dit is onze kleine sleutel. Maar dat moest hier door? Nee, daar komt de nagel door. Okay. In feite hoort hij mee hier aan een stukje dat daarbij dat hoort aanhoort. Hierbij. Oh, dit is het stuk. We zijn hier van een hele grote laat-antieke villa, een peristylium aan het opgraven. Dat is dus een binnenkoer die waarschijnlijk op 4 kanten met een zuilengalerij afgeboord was. En hier ziet u de basissen nog staan van de zuilen. Hier de westportico en dan de zuilen die allemaal naar beneden zijn gekomen. Die zijn dus eigenlijk niet zo omgevallen? Die zijn allemaal omgevallen, ja. Dus een stuk mozaïek die hier uit de noordelijke portiekgalerij is teruggevonden. Het is waarschijnlijk een stuk van de vroegere decoratie, maar zat niet meer op zijn plaats. Dus we verzamelen alle stukken. Maar denk je dat je deze redelijk compleet krijgt of niet? Ja, we zijn wel van plan om tegen het einde, volgende week met de kraan, de zuilen terug op hun plaats te zetten. Wij doen 2 zaken. Dus als we iets opgraven, dan moet je je bewust zijn dat het eigenlijk blootstelt aan beschadiging door het klimaat, maar ook door de mens. En wij zorgen ten eerste dat de muren die wij opgraven, die vaak binnenmuren waren uit baksteen en die nu buitenmuren worden, die in de winter aan vorst en sneeuw en regen zijn blootgesteld, dat die niet kapot gaan. Dus die worden allemaal speciaal behandeld naar gelang het materiaal. En wanneer wij van een gebouw minstens 85% van het oorspronkelijke bouwmateriaal terugvinden, dan besluiten wij het herop te bouwen. Maar we gaan geen enkele steen
vervangen die niet structureel nodig is omwille van de stabiliteit van het gebouw. En professor Walkes is al de voorbije 10, 15 jaar elk jaar een lezing komen geven in het Gallo-Romeins Museum over de vorderingen van de opgravingen. En zo is het idee gerijpt een aantal jaren terug om te zeggen, ook omwille van het feit dat professor Walkes zijn levenswerk is, maar ook zijn leeftijd al vordert, van willen we er ooit een tentoonstelling rond opzetten, dan moeten we het nu doen. En nu staan we er recht voor. Ik ben ongeveer 15 jaar geleden hier voor de eerste keer in Sagelassos geweest. Heb ook een deel van de site mee mogen opgraven. En het is natuurlijk fantastisch om nu als tentoonstellingsverantwoordelijke van het Gallo-Romeins Museum een tentoonstelling te kunnen maken daarover. We hebben daarvoor ook een samenwerking aangegaan met opera-regisseur Guy Joosten, die de tentoonstelling op een heel theatrale manier zal opbouwen, om zo ook een beetje het gevoel van de site over te brengen. Ja. Welke topstukken ga je tonen aan het Limburgse publiek? Gaan we tonen een aantal magnifieke onderdelen van standbeelden. Heel erg groot, heel monumentaal. Van Hadrianus, van Marcus Aurelius, van Faustina. Ook een aantal heel mooie grafzeiles. En ook gewone gebruiksvoorwerpen die de mensen dagelijks gebruikten. Maar het beeld van Hadrianus wordt omschreven als het mooiste beeld wat ooit van keizer Hadrianus gevonden is. En dat is imposant, hè? Het beeld zelf was 5 meter hoog en het hoofd alleen is 1,5 meter hoog. Dus, en dat stond hier in de termen. Ja. Maar wanneer is het precies? De tentoonstelling begint op 28 oktober en loopt tot 16 juni 2012. Nou, denk eraan, kom eraan naar het museum, het mooiste museum van Europa, zoals ik het noem. Zij noemt het anders, maar het is onderscheiden. Bedankt en tot gauw op de opening van jouw tentoonstelling.